All right. I am so honored that the men joined us today. Yay! Ik ben zo vereerd dat de mannen er vandaag bij zijn. Welkom terug. All right, you can sit down. Jullie kunnen gaan zitten. I'm going to show you what my world looks like at home. Ik ga jullie laten zien hoe mijn wereld er thuis uitziet. By putting up a picture of my family. En ik ga een plaatje opzetten van mijn familie. Ooh, there it is. Hier is is that het. me or you? Is that you? Geen idee. Do you have too much power? Maybe. Okay. All right. This is what my family looks like. Dit is hoe mijn familie eruit ziet. I have 4 grandchildren. Ik heb 4 kleinkinderen. And I am the mother of 4 sons. En ik ben de moeder van 4 zonen. But I'm not just any kind of mother. Maar ik ben niet zomaar een moeder. I am a Sicilian mother. Maar ik ben een Siciliaanse moeder. Now, John is Italian. John is Italiaans. And Italians are amazing. En Italianen zijn verbazingwekkend. Italians will feed you. En Italianen zullen je voeden. But Sicilians might kill you. Maar de Sicilianen die zullen je doden. We are the ones that gave the world the mafia. En wij zijn degene die de wereld de maffia hebben gegeven. You are welcome. Je bent welkom. It is our contribution. Het is onze bijdrage. Go ahead and put the family back up. En doe de familie nog even terug op het scherm. I want to honor one person. Ik wil 1 persoon eren. My husband. En dat is mijn man. Of 37 years. En in 37 jaar. We celebrated our anniversary Wednesday. Afgelopen woensdag hebben we dat gevierd met elkaar. I kissed him goodbye and got on a plane to come En see ik heb you. hem vaarwel gekust en ik ben op een vliegtuig gestapt om hier naartoe te komen. And I love him more now than the day I married him. En ik dacht, ik hou nu meer van hem dan op de dag dat ik hem trouwde. So I want to talk to you about this just a little bit. En ik wil het hier met jullie over hebben. Because we are both very strong people. Want wij zijn 2 sterke persoonlijkheden. And when you have 2 strong people, En als je 2 sterke persoonlijkheden hebt, you can have ridiculous arguments. dan kun je echt goede ruzies hebben. So we did not start out good. Dus we zijn niet goed begonnen. But we built the marriage of our dreams. Maar we hebben wel het huwelijk van ons dromen gebouwd. Now, when I was 21 years of age, Toen ik 21 jaar oud was, John invited me to a picnic. heeft John me uitgenodigd voor een picknick. It was a Bible study picnic. En het was een bijbelstudie picknick. But all I heard was free food. Maar ik heb alleen maar gehoord gratis eten. When you are a college student, you will go anywhere for free food. Als je een student bent, ga je overal heen als het eten maar gratis is. It was in 1981. Het was in 1981. We didn't have beautiful songs like we sang today. We hadden nog niet zulke mooie liederen als we vandaag gezongen We had hebben. songs like I got the joy, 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 joy down in my heart. We hadden liederen van ik heb de vreugde, de vreugde, de vreugde diep in mijn hart. And when you are an angry heathen, En als je dan een beetje een boze persoon and bent people are raising their hands, en mensen heffen hun handen op, you want to just start yelling at dan everybody. wil je eigenlijk tegen iedereen beginnen te schreeuwen. When you're a college student, Wanneer je een student bent and someone puts their hands up, en iemand steekt zijn hand op, you think they have a question. dan denk je dat ze een vraag hebben. I'm thinking, how could you possibly have a question about this song? En ik denk, hoe kun je nu een vraag hebben over dit lied wat we zingen? Joy, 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 joy. Vreugde, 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 vreugde. I was so uncomfortable Ik was zo oncomfortabel that I began to read the words on the song sheet. dat ik de woorden begon te lezen op de songsheets. And I read a sentence that changed my life. En toen las ik een zin die mijn leven veranderde. I read that when God would look at me, he would no longer see me. He would see Jesus. En ik las dat als God naar mij keek, dat hij niet mij zou zien, maar dat hij Jezus zou zien. I had an awareness that I was covered in sin and shame. En ik had een bewustheid dat ik bedekt was met schuld en met schaamte. I elbowed John. I said, "Is this true? En ik gaf mijn man een duw met mijn elleboog en ik zei, That is God dit could waar? ever look at me and not see me?" Dat God naar mij kan kijken zonder mij te zien. And John was like, "Yeah." En John had iets van ja. We went walking on the campus that night. En we wandelden over de campus die avond. John preached to me from Genesis to the book of Revelations. En John preekte tegen mij van Genesis tot aan Openbaringen. I began to panic. Ik begon in paniek te raken. Because I did not know how to become a Christian. Want ik had geen idee hoe ik een christen moest worden. And I was worried. I heard about this rapture thing. En ik was bezorgd, want ik hoorde over dit opnameding. Where people might disappear. Waar mensen misschien zouden verdwijnen. I thought, he's going to disappear and I will never know how to become a Christian. En ik dacht, hij gaat verdwijnen en ik ga nooit weten hoe ik een christen kan worden. So I said, stop right now. Ik zei, je moet nu stoppen. I need to do this Christian thing. Ik moet nu dat christelijke ding doen. So on my very first date with John Bevere, Dus op mijn eerste dag met John Bevere I got born again, ben ik opnieuw geboren. filled with the Holy Spirit, Vervuld met de Heilige Geest. and healed.
en genezen. Because when John said, you're saved now, En toen John tegen me zei, je bent nu I gered. said, what does that even mean? Wat betekent het eigenlijk? He said it means you're whole again, spirit, soul, and Hij body. zei, dat betekent dat je heel bent en geest, ziel en lichaam. I said, so now that I'm a Christian, I can eat cheese? Dus nu ik christen ben geworden, nu kan ik gewoon kaas eten. He was like, what are you talking about? Waar heb je het over, zei hij. I said, you just said I would be whole in my En body. jij hebt zelf gezegd dat ik heel zal zijn in mijn lichaam. I can't eat dairy En products. ik kan geen melkproducten That's not eten. good when you're an Italian. En dat is niet goed als je een Italiaan Pray bent. for me. Bid voor mij. So John and I held hands, Dus we hielden onze handen vast. and he basically said, God, En hij zei, God, if you can save this heathen, als je deze vrouw kan redden, you can heal this dan kun je heathen. haar ook genezen. And I felt the love of God come into my body En ik voelde hoe de liefde van God in mijn lichaam and kwam. untie all the knots that had been there since I was 15. En alle knopen werden losgehaald die erin zaten sinds ik 15 was. And I thought anybody that does all of that on the first date, En als iemand dat allemaal doet op je eerste afspraakje, you should marry them. dan moet je ze trouwen. So a year and a half later, Dus 1,5 jaar later we got married. zijn we getrouwd. Now we went to premarital counseling, We gingen naar huwelijkscounseling voordat we but we getrouwd waren. didn't listen to anything they said. Maar we hebben nergens naar geluisterd wat ze gezegd hebben. Why? Waarom? Why should we listen to people who had been married for 30 years? Waarom zouden we luisteren naar mensen die al 30 jaar getrouwd zijn? We were in our 20s. Wij waren 20ers. We knew everything. Wij wisten alles. We never thought about anything. Wij hebben nooit nergens over nagedacht. That was until we got married. Maar toen we getrouwd waren, werd dat snel Because anders. shortly after we got married, Want kort nadat we getrouwd waren, all of the sudden, in één keer, I started to notice things that were wrong about John. zag ik in één keer dingen die niet goed waren in John. And then I realized En toen realiseerde ik mezelf that God had given me to John dat God me aan John had to gegeven change him. om hem te veranderen. That the anointing on my life Dat de zalving op mijn leven was to change John om John te veranderen. from the man he Van was de man die was to the man of my dreams. naar de man van mijn dromen. But John had a vision of his own. Maar John had zijn eigen visie gekregen. A vision of a sweet, supportive, submissive wife. Hij had een lieve, zachte, ondersteunende vrouw voor hem. And we began to fight like you cannot even believe. En wij begonnen een ruzie te maken zoals je je niet kunt voorstellen. I told you that I was Sicilian, Ik vertel je al, ik ben Siciliaans. but my husband is Dutch and Italian. En mijn man is een mix van Nederlands, strong van mix. Nederlander en Italiaans. Een sterke So mix. when we fought, Dus wanneer wij we vechten, fought strong. dan vechten we sterk. I remember Ik herinner me that we had a theological dat disagreement we een theologische discussie hadden about what it meant to not let the sun go down on your wrath. om de zon niet te laten ondergaan over je boosheid. If we were fighting and it was nighttime En als wij een argument hadden en het was avond and we couldn't get it settled, en we kregen het niet opgelost you know, when you're laying in bed, en je ligt in bed, you say, I forgive you. ik vergeef je. But then his foot comes over Maar dan komt on zijn your voet, dan side komt of the zijn voet aan bed. jouw kant van het bed. En dan Push his foot away. geef je een goede trap. He's like, I thought you said you weren't mad. En ik dacht dat je deed dat het Well, opgelost I am is. mad. Ik ben boos. John would flip on the lights, En dan John deed alle lampen rip aan. off the covers, En hij trok de dekens stand eraf. on the bed over En me, stond op het bed boven and mij. say, we are not going to sleep until we settle this. Wij gaan niet slapen voordat we dit opgelost hebben. And I'd say, wait a minute. Ik zeg, wacht eventjes. We started fighting when it was dark Ik out. zeg, wij zijn begonnen met vechten toen het al donker was. We have until sundown tomorrow. Dus we hebben de tijd tot de zonsondergang van de volgende dag. It's not smart. Dat is niet slim. If you go to bed mad, Als je naar bed gaat en je bent you boos, wake up even more upset. dan word je wakker en dan ben je eigenlijk nog bozer. One time we were having a disagreement, Dus op een gegeven moment hadden we een argument. and my husband said, you are not leaving this room. En mijn man zei, je gaat deze kamer niet uit. So he blocked the doorway. Dus hij blokkeerde de deur. Now, I know a lot of you have just met me for the first time. Ik weet heel veel van jullie zien me vandaag voor het eerst. But what do you think this would inspire in me? En wat denk je wat dit in mij inspireert? My husband is a golfer. Mijn man is een golfer. I hunt. Ik jaag. I surf. Ik surf. I ski. Ik ski. I have a motorcycle license. Ik heb een motorrijbewijs. I ran track at the University of Arizona. Ik ren.
So when my skinny little tennis player golfer husband, Dus wanneer mijn slanke golfer, tennisspelende he's very man, cute, die heel erg leuk is, blocked my door, mijn deur dicht doet, I backed up ging ik een klein beetje naar as achteren. far as I could, En zover als ik kon. got in the starting En ik position, kwam in de startpositie. and ran as En fast ik as I rende zo hard could. als ik kon. Knocked him flat on his back. En ik gooide hem achterover. Said, no man keeps me in a room I don't want to be Ik in. zeg, geen man houdt mij in de kamer waar ik niet in wil zijn. Another time, En op een andere tijd we were in a disagreement. hadden we een argument. And John said, you sit down. En John zegt mij, And jij I gaat said, zitten. no. En ik zei, nee. I'm stomping out of the room. En ik stamp uit de He kamer. pushes me to get me to sit En down. hij duwt me om te gaan zitten. But instead of sitting on the bed, Maar in plaats van op het bed te I zitten, fell on the floor. viel ik op de grond. I came up with the lamp in my En hand. ik kwam omhoog met een lamp in mijn handen. My husband looks at me. En mijn man die kijkt naar mij. He's like, what are you going to do Hij with zegt, the lamp? wat ga je met die lamp doen? I said, I don't even know how it got in my Ik hands. zeg, ik weet niet hoe die lamp in mijn handen He gekomen said, is. can you put it Ik down? zeg, kun je die lamp neerleggen? I said, yes. Ja. I put it down. En ik heb het neergezet. Then I called one of my friends the next day. En toen belde ik een van mijn vriendinnen de volgende It's the dag. first year of our marriage. Het is het eerste jaar van ons I huwelijk. said, have you ever been in a fight with your husband? Heb je ooit een ruzie gehad met je man? And all of a sudden there was a lamp in your hands? En er was in één keer een lamp in je handen? And she said, no. Nee. And I said, me neither. Ik zeg, ik ook niet. John and I would never be like that. En John, ik zijn nog nooit zo geweest. The first 4 years of our life De eerste 4 jaar van ons huwelijk was like WWF wrestling. was vechten. Then we had our first baby. En toen kregen we ons eerste kind. And we said, we can't be crazy. Ik zei, we kunnen niet We gek have a zijn. baby. Nu hebben we een baby. We need to stop this. We moeten hiermee stoppen. But we didn't know how to build. Maar we wisten niet hoe we moesten So bouwen. we stopped fighting, Dus we stopten met vechten. but we didn't start building Maar we- until year 8. Maar we zijn niet begonnen met het bouwen van ons huwelijk tot we That 8 would jaar be getrouwd waren. 30 years ago. En dat is nu 30 jaar I geleden. want to talk to you what it looks like to build. En ik wil met jullie hebben Because deze if God morgen. can do it with us, Wat is het om te bouwen? Wat als God het met ons kan doen? He can do it with anyone. Dan kan hij het met iedereen doen. Genesis chapter 1, Genesis hoofdstuk 1. verse 27 through 28. Vers 27 tot 28. Said God created human beings. God creëerde de mensen. He created them godlike, Hij maakte ze naar zijn eigen beeld. reflecting God's En ze nature. reflecteerden Gods natuur. He created the male and female. Hij maakte de man en de vrouw. And God blessed them. En God zegende ze. He said, Hij prosper, zei, wees gezegend. reproduce, Vermenigvuldig jezelf. fill the Vul earth, de aarde. take charge, Neem verantwoordelijkheid. be responsible Wees verantwoordelijk. for the fish in the Voor de sea, vissen in de zee. the birds De in the vogels air, in de lucht. and for every living thing En voor alles wat that leeft. moves on the En dat face beweegt of the op earth. de aarde. And then God looked over everything that he had made. En God kijkt naar alles wat hij gemaakt had. And he said En hij it was zei, good. het was goed. So very good. Zo erg goed. What does this tell us? En wat vertelt ons dit? That healthy, God-blessed marriages, Dat gezonde, godgezegende relationships, huwelijken, relaties, families, gezinnen, churches, kerken, organizations organisaties, prosper, die gaan wel. Die reproduce, vermenigvuldigen. invade space, Die nemen de ruimte in. displace chaos, Die verplaatsen fill chaos. the earth, Die vervullen de aarde. take responsibility, Nemen verantwoordelijkheid. and exercise authority. En oefenen hun autoriteit uit. God looks at this, En God kijkt daarnaar. and when he sees this, En wanneer hij dat ziet. he said it is good, so dit- very, very good. Dit is zo goed. Dit is zo ontzettend goed. From the very beginning of time, Van het begin van de tijd. male and female were Man meant to do en life vrouw together. waren bedoeld om het leven samen te doen.
Men and women are not a power struggle. Mannen en vrouwen moeten geen machtsstrijd zijn. They are a power union. Ze moeten een combinatie van kracht strengths zijn. that men have that women do not have. Er zijn krachten die mannen hebben die And there vrouwen are niet hebben. strengths that women En have er zijn krachten die vrouwen that hebben men do not have. en die mannen niet hebben. And our culture En in onze cultuur is trying to get the men to act like women en onze cultuur probeert nu om mannen te laten acteren als vrouwen and the women to act like en men vrouwen te laten acteren als mannen. and blend the genders. En dan vervolgens de genders te But mixen. God says Maar God zegt, He likes male and hij female. houdt van mannen en hij houdt He van likes the vrouwen. strength of the men Hij houdt van de sterkte van mannen and He likes the strength of en the hij houdt women. van de sterkte van de vrouwen. And we need to remember En we moeten herinneren that we are allies, dat we vrienden not zijn. enemies. We zijn geen vijanden van And elkaar. it was the fall En het was de val that originated the battle of the sexes. die ervoor zorgde dat er strijd kwam tussen de verschillende mannen Before en the vrouwen. fall, Voor de val, there was no battle. er was geen strijd. There was just two with one heart. Er was 2 mensen met 1 hart. See, God gave Adam and Eve God gaf Adam en Eva. something called dominion. Hij gaf ze wat heet de heerschappij. Dominion is the ability to exercise authority. En de heerschappij is de vaardigheid om autoriteit uit te oefenen. We exercise our authority on behalf of other people. En wij oefenen onze autoriteit uit namens andere mensen. We use our strength to lift other people. Wij gebruiken onze kracht om andere mensen op te heffen. Dominion is never about pushing people De down heerschappij gaat nooit over mensen naar beneden or duwen. pushing them aside. Of ze opzij duwen. It is about bringing them along. Maar het is mensen bij elkaar brengen. God created us in His image God heeft ons gemaakt in zijn beeld. and gave us dominion over everything. En heeft ons heerschappij gegeven over alles. But one thing. Maar 1 ding. What's the one thing God did not give Adam and Eve dominion over? Maar waar heeft God Adam en Eva geen heerschappij over Can you gegeven? answer me? Kun je mij dat What is antwoorden? Wat is het? Oh, don't say it in Dutch. I don't know it. Each other, that's Ze hebben right. geen heerschappij over elkaar. He did not say, Adam, you are the boss of Eve. Hij zei niet Adam, je bent de baas van Eva. Try to be the boss of En hij Adam. zei ook niet Eva, probeer de baas te Good zijn van luck, you Adam. two. Goed, veel succes He jullie did not twee. do that. Hij deed dat niet. He gave them both the same assignment Hij gaf ze de beide dezelfde to cause opdracht. everything Om samen heerschappij under their uit te oefenen. care to flourish. Om onder hun heerschappij, om dat te laten My floreren. husband Mijn man is the leader of our household. is de leider in ons huishouden. And he uses En hij his gebruikt authority zijn autoriteit to lift me up, om mij op te heffen. to evoke my beauty, Om mijn schoonheid to tevoorschijn wash te me in brengen. the water of the word, Om mij te wassen met de water van to het woord. love me into everything Om- God created me to Om be. mij lief te hebben in alles wat God mij gemaakt heeft om te zijn en te worden. Even though he is stronger than me, Hoewel hij sterker is dan ik, he does not use his strength against me. hij gebruikt zijn kracht niet tegen mij. He uses his strength for me. Hij gebruikt zijn kracht voor mij. See, God said God zei that there was a problem dat er een probleem was. even before there was a fall. Voordat er de val was. Did you know that? Hebben jullie dat geweten? And that problem was, En het probleem is, it is not good for man to be alone. het is niet goed voor de mens om alleen te zijn. See, God knows God weet that the man's chromosomes dat de chromosomen van de are mannen XY. zijn XY. And he said, En hij zei, I love this XY. ik hou van deze XY. But I wonder what would happen Maar ik vraag me af wat er zou if I gebeuren could isolate the X als ik de X zou kunnen and isoleren. raise it to the second power. En het zou het laten opstaan in de tweede kracht. XX. XX. Oh, what do we do as women? En wat doen wij als vrouwen? We multiply. We vermenigvuldigen. My husband gave me his last name. Mijn man gaf mij zijn laatste naam. He was the only boy with the name Bevere. Hij was de enige jongen met de naam Bevere. I said, John, you give me that name, Ik zei, John, je geeft me die naam. and I will give you 4 sons En back ik with geef that je name. 4 zonen terug met die naam. My husband gives me money.
Mijn man geeft me geld. I go to the grocery store. Ik ga naar de supermarkt. I buy all sorts of things. En ik koop allerlei soorten dingen. I make pesto for him. Ik maak pesto voor hem. He loves pesto. Hij houdt van pesto. He says, how do you make this pesto? Hij zegt, hoe maak je deze pesto? You do not need to know. Ik zeg, dat hoef jij niet te weten. Just give me the money. Geef mij het geld. And I will make you pesto. Ja, en ik maak pesto voor je. Women are multipliers. En vrouwen zijn vermenigvuldigaars. It is the reason Dat is de reden. that this church has the Diamond Conference. Dat is deze kerk de Diamonds Conferentie Oh, heeft. it understands the secret. Wij begrijpen het geheim. If we build the women, Als we de vrouwen bouwen, the women will build the church. dan zullen de vrouwen de kerk bouwen. Proverbs 14:1 says, Spreuken 14 vers 1 zegt. a wise woman builds her house. Een wijze vrouw bouwt haar huis. So what do wise men do? Dus dat doen wijze mannen. They build their women. Die bouwen hun vrouwen. Because when you build the women, Want als je je vrouw bouwt, the women build the house. dan zal de vrouw het huis bouwen. Now I have to be honest with you. En ik moet eerlijk met jullie zijn. My husband was better at this than I was. Mijn man was er beter in dan ik. I came from crazy people. Ik kom van gekke mensen vandaan. My grandmother was married 4 times. Mijn oma was 4 keer getrouwd. Yeah, she believed in upgrading husbands. Zij geloofde in het upgraden van mannen. There's a lot of men who believe in upgrading wives. Zijn er mannen die geloven in het upgraden van My vrouwen? grandmother was like, no, I'm going to upgrade husbands. Nee, mijn oma was, nee, ik geef upgrade aan de mannen. My father, En dan mijn vader. 100% Sicilian. 100% Siciliaans. In the mafia. In de maffia. Okay, I don't even need to explain anything else. Ik hoef You've verder seen niks The over te Godfather. zeggen. Je kunt de Godvader zien. Then my mother comes from a broken family. En dan mijn moeder komt van een gebroken familie. My father is an alcoholic. En mijn vader is een alcoholist. He has affairs. En hij heeft allerlei My affairs. mother En mijn moeder comes from a broken komt van family. een gebroken achtergrond. They get divorced. Zij zijn Then they gescheiden. remarry. Toen zijn ze Then opnieuw they getrouwd. divorced again. Toen zijn ze opnieuw gescheiden. I meet John. En ik heb John nodig. His family Zijn familie is normal. is normaal. No divorce. Geen scheidingen. Just people who stay married. Gewoon mensen die getrouwd Just blijven. people who don't get drunk. Gewoon mensen die niet Just dronken people who worden. don't have affairs. En gewoon mensen die geen affairs hebben. John's mom meets me. En John's moeder ontmoet mij. She's horrified. En zij zegt... No, don't marry her. Bij haar moet je niet She's from trouwen. crazy Ze people. komt bij gekke mensen vandaan. We don't have crazy people in our En we family. hebben geen gekke mensen in onze familie. I said, but wait. I am not my inheritance. Maar ik ben niet waar ik vandaan kom. Because see, in 1981, Maar zie je, in there 1981 was a bloodline drawn. was er een bloedlijn getrokken. And I said, no more. Ik zeg nee, niet meer. No more brokenness. Geen gebrokenheid meer. No more craziness. Geen gekheid meer. No more divorce. Geen scheidingen meer. Only murder. Alleen moord. No, I'm kidding. I'm kidding. Ik Okay. maak grapjes. John is alive. John leeft nog. Okay. You guys were getting serious. Sorry jullie to zijn- say it. So when we came together, Dus toen wij samenkwamen, I wanted to be a good wife. toen wilde ik een goede vrouw zijn. But I didn't know how to be a good wife. Maar ik wist niet hoe een goede vrouw te zijn. So I thought Dus ik dacht that I would use my strength dat ik mijn kracht zou gebruiken to point out John's weaknesses. om John's zwakheden uit te wijzen. I thought by telling him what he was doing wrong, Ik dacht als ik hem vertel wat hij verkeerd doet, he would start to do it right. dan gaat hij het vanzelf goed doen. But that did not work very well. Maar dat werkte niet heel goed uit. Because John started using his strength Want John gebruikte zijn to kracht point out my om mijn weaknesses. zwaktes uit te wijzen. And now we have 2 people En nu hebben we 2 mensen who are supposed to be allies die vrienden moeten zijn, attacking one another's die elkaar weaknesses. aanvallen op elkaars zwakheden. Allies do not attack one another's weaknesses. Mensen die samenbouwen, die vallen elkaars zwakheden niet aan. They celebrate one another's strengths. Die vieren elkaars sterkte. I had to learn how to speak differently to my husband. Ik heb moeten leren hoe ik anders moest spreken tegen mijn man. We took a test. En we hebben een test gedaan. We found out what our love languages En we were. hebben uitgevonden wat onze liefdestalen waren. John's love language John's liefdestaal is what most men's love is languages wat de are. liefdestaal is van de meeste mannen. Words of affirmation Woorden van bevestiging and
physical touch. En fysieke aanraking. But my love language Maar mijn liefdestaal were acts of service waren het dienen van mij and quality time. en kwaliteitstijd So samen. I'm speaking English Dus ik spreek Engels and he's speaking Dutch. en hij spreekt Nederlands. We cannot understand each En wij other. begrijpen elkaar dus niet. I tried to shame John into my love languages. Ik draaide John te veranderen dat hij mijn I said, liefdestaal ging spreken. Don't you think Jesus is more like me? Denk je niet dat Jezus meer op mij lijkt? John said, I don't think so. Nee, dat denk ik niet. And I decided, wait a minute. En ik besluit oké, laten we even... Everybody deserves to be loved how they can hear it. Iedereen verdient het om geliefd te worden zoals ze dat kunnen horen en ontvangen. So it was awkward at first. Dus het was een beetje vreemd in het begin. But my husband is colorblind. Maar mijn man is kleurenblind. Which means before every single trip, there is a fashion show. Dus voor elke trip is er een... Fashion show. Is er een modeshow. He will say, does this go together? Gaat dit samen? He will model it for me. En dan modelleert hij het voor Then mij. he'll say, does this go together? En gaat dit samen? And I'm like, yes, that Ja, goes. oké, dat gaat. But he really wants me to say, oh my goodness, Maar wat hij wil dat ik zeg... you look so cute. Dan ik zeg, oh, je ziet er zo goed Get in the uit. bedroom and take off all your clothes Ga naar de right now. slaapkamer en trek al je kleren uit. That's what he wants me to say. Dat is wat hij wil dat ik zeg. So I started to say that. Dus ik ging dat zeggen. At first, he was like, you're just saying that because I want you to say that. Je zegt alleen maar omdat je weet dat ik wil dat je dat zegt. I said, that is correct. Ik zeg, dat klopt. At the dinner table, En dan aan tafel, in front of my 4 sons, in aanwezigheid van mijn 4 zonen. I'd say, look at your dad. Kijk naar je vader. Look at your dad. Kijk eens naar je He vader. gets cuter every single year. Hij wordt ieder jaar wordt hij leuker. I don't even know if I can take it. Ik weet niet of ik nog wel aan kan. I don't even know how I didn't get pregnant 8 times. Ik snap niet hoe ik niet 8 keer zwanger ben My geworden. boys are like, oh, mom. En mijn boys zeggen, oh, You mam. guys are so weird. Jullie zijn zo gek. Stop it. Stop Stop ermee. it, stop it, stop it. Stop. But you know what? Maar weet je wat? They were lying. Maar ze logen. Do you know why I know that? Weet je hoe ik dat weet? Because when my oldest son got married, Want toen mijn oudste zoon ging trouwen, he brought me his wife. bracht hij zijn vrouw bij He mij. said, tell her the thing. Hij zegt, tel haar. Tel haar. I said, what thing? Hij zegt, wat ding? Tell her to compliment me in front of other people. En vertel haar dat ze me moet complimenteren in de Tell her bijzijn to van say andere I'm mensen. sexy. En vertel ze dat ze me moet He vertellen said, dat I ik thought sexy that ben. made you uncomfortable. Ik dacht dat je daar heel He ongemakkelijk bij said, voelde. it did, Ja, ik was ongemakkelijk. but we liked it. Maar we hielden er ook wel van. So what was I doing? Dus wat deed ik? I was building my husband. Ik bouwde mijn man. See, men are really good at giving structure. Mannen zijn goed aan het geven van My structuur. husband is an engineer. En mijn man is een ingenieur. He thinks incredibly logically. Hij denkt ontzettend logisch. Everything makes sense. Alles maakt sens. He is like a coloring book. Hij is als een kleurboek. Black outlines. Alles is uitgelijnd. But I am not gray. Maar ik ben niet grijs. I am the crayons. Crayons. I color his world. Crayons. Ik kleur zijn Crayola. wereld in. Yeah? I come into his world Ik kom in zijn wereld. and they say, oh, I love your black and white. Oh ja, ik hou van jouw zwart-wit. But it's kind of boring. Maar het is een beetje saai. Why don't you let me color this a little Dus bit waarom for kan you? ik dit niet een beetje kleur inbrengen voor jou? So I bring joy into his life. Dus ik breng vreugde in zijn leven. Do you guys know what Legos are? Weten jullie wat Lego is? Building blocks. Ja, Okay. bouwblokken. I had 4 boys. Ik heb 4 jongens. I invested hundreds, maybe thousands of dollars into Legos. Ik heb honderden, misschien wel duizenden geïnvesteerd I in Lego. kept every single piece of them. En ik heb ieder stukje Lego heb ik gehouden. It is the reason I am the favorite grandmother. En dat is waarom ik de favoriete oma ben. When my boys were little, Toen mijn kinderen klein waren, we didn't have cell phones. toen hadden we geen mobiele telefoons. When John would land in Orlando, Als John landde in he would call Orlando, me zou hij me bellen. and he would say, Lisa, Hij zei, Lisa, hi, I can't wait to see you. ik kan niet wachten om je te zien. What was he really saying? Want dan zei hij echt, Lisa, Lisa, I know you have no concept of time. ik weet dat je geen besef hebt van tijd. I know the house is a mess. Ik weet dat het huis één grote I know zooi the is. children are running around in their underwear. En ik weet dat de kinderen die zouden moeten I rondrennen will en be home in ondergoed. 45 minutes. Maar ik ben over 45 minuten ben ik thuis. Fix it.
Los het op. He never would say that, Hij zou dat nooit but it zeggen. was a warning shot. Maar het was een waarschuwingsschot. I would say, I can't wait to see En you. ik zei, ik kan niet wachten om je te zien. Hang up the phone Hij hing de telefoon and op. begin to yell at the boys. En begon te schreeuwen tegen de Oh my jongens. gosh! Oh my gosh. Dad's on his way home. Papa komt thuis. Everybody clean the house. Iedereen huis We go into schoonmaken. high alert. En wij gingen naar I'm high brushing alert. my teeth. Ik ging mijn tanden Trying poetsen. to take a shower. Een douche nemen. Everybody is getting ready for the dad to come Iedereen home. is klaar. Papa komt thuis. And my boys En mijn boys. used to build Lego things to show their dad. En die waren gewoon om Lego dingen te bouwen. Om het aan hun vader te laten zien. Because every son wants to do two things. Want iedere zoon wil 2 dingen doen. He wants to make his dad proud. Hij wil zijn vader trots maken. And he wants to beat him in sports. En hij wil hem verslaan op het gebied van sport. And my boys were too little to En mijn- beat their father in sports. En mijn boys waren te klein om hun vader te verslaan op het So gebied they van were sport. just going for proud. Dus, Proud. Make him Proud. proud. Make him, ouders willen hem trots make him maken. proud. So they'd build these Lego towers. Dus ze bouwden deze Lego-torens. And then John would come home. En als John thuis kwam And he would look at the towers. en hij keek naar de torens. And I don't understand this as a woman. En ik begrijp niet als een vrouw. But like someone had to win and someone had to lose. Want iemand moet winnen en iemand moet verliezen. They can't go to bed unless somebody has lost. I don't understand Ze the kunnen way niet they naar play bed gaan omdat games. iemand verloren heeft. Ik snap hun spelletjes niet. John would look at the towers. En John keek naar de The boys torens. would say, Dad, watch. En zei, de jongens, kijk pa. They'd get a car, Dan hadden ze een auto. back it up, En dan achteruit. crash it into the tower. En dan crashte de auto in de toren. It was always about a big build and a big Het crash. ging over een hoogbouwen en een grote crash. One time, 1 keer. and it was only one En time, het was maar 1 keer. I babysat my friend's daughter. Dan heb ik gezorgd voor de dochter. And when I put her voor de- down on the floor, En toen ik haar op de vloer zette. she did not build towers. Ze beelden geen torens. She built rooms. Zij bouwden kamers. She had tables and Ze chairs. had tafeltjes en stoeltjes. She had Ze beds. had bedden. She used the Lego people. Ze gebruikten de Lego poppetjes. Now, my boys were okay with driving cars without people in them. En mijn jongens waren heel blij om auto's rond te rijden waar geen mensen in But the zaten. girl got out the Lego guy Maar het meisje pakte de And Lego the Lego poppetjes girl, en de Lego who never en got het to Lego come out at meisje. my house. En die werden nooit tevoorschijn gehaald And uit mijn she huis. sat them at the table, En zij zetten ze samen aan de made tafel. them hold hands. En zorgde ervoor dat ze handen My boys vasthielden. were watching in horror. En mijn boys keken vol horror. So she took it to the next level. Dus toen nam ze het naar het volgende niveau. She took the Lego man Ze nam de Lego man and the Lego woman, en de Lego and she vrouw. made them kiss. En toen liet ze ze kussen. My boys were like, now we have to burn them. En nou, I mean, nu moeten we ze verbranden. They were horrified. Ze waren, But what was she doing? maar wat deed zij? She was doing what women are good at. Maar zij deed waar vrouwen goed in zijn. Men are good with structure. Mannen zijn goed met structuur. Women are good with relationship Maar and nurture. Maar vrouwen zijn goed met relaties en verzorgen. And when it comes to the house of God, En wanneer het bij het huis van God komt, we can't just build big. kunnen we niet alleen groot bouwen, We have to build safe. maar we moeten ook veilig bouwen. Which means sometimes Dus dat betekent soms you have to sit people at the table across from each other. moet je mensen aan de tafel zetten tegenover elkaar. Sometimes Soms you need to put people down for a nap. dan moet je mensen zeggen ga slapen. And En sometimes soms you can even kiss in the house of God. moet je zelfs doen Not in het make huis out, van just God. kiss. Structure and nurture. Structuur en verzorgen. The man guards the house, De man bewaakt het huis, but the woman guards the heart. maar de vrouw bewaakt het hart. There is no more noble commission Er is geen nobele opdracht than guarding the heart of your husband, dan het beschermen van het hart the van je heart man, of your children, het hart van je kinderen, the heart of your het friends, hart van je vrienden, the heart of your het church, hart van je kerk, the heart of your city, de hart van je stad. and dare I say, En durf ik dit te zeggen, even the heart of your nation. en zelfs het hart van je Because natie. see, God has his hands on the Netherlands. Want God heeft zijn hand op There Nederland. is something that beats at the heart of your nation Er is iets wat klopt in het hart van jullie natie. that you must guard En dat moeten jullie beschermen. because it is precious. Want het is kostbaar. The man has external strength, De mannen hebben externe kracht. but a woman has internal
strength. Maar een vrouw heeft interne kracht. Do you know what the most powerful muscle in the human body is? Weet je wat de meest krachtige spier in de Can you menselijke yell it lichaam at is? me? Kun je dat naar me The schreeuwen? heart is not a muscle, but yes, it is strong. Het hart is The sterk, tongue is the strongest muscle in the human body maar de tong is de sterkste spier in het menselijke according lichaam. to size. But the uterus Maar The womb de tong is de sterkste spier als is het the komt tot... strongest muscle according to weight. One moment. De tong is de sterkste spier als het komt op grootte. Maar de baarmoeder is de sterkste spier. Sorry guys, we have the strongest muscle. Maar wij hebben de sterkste spier. Sorry It mannen. pushes out a baby. En dat spier is zo sterk dat het een baby naar buiten I kan may be drukken. flexing my womb right now. I have no idea. I may flex it. Ik kan mijn baarmoeder aanspannen. Because it is an involuntary muscle. Want het is een onvrijwillige spier. Just like the tongue. Zoals de tong. Which is why we have to guard our heart. Dat is waarom we ons hart moeten bewaken. Because what we speak Want wat we zeggen gives life to things. geeft leven aan dingen. And so we need to be very careful Dus we moeten voorzichtig zijn that we speak blessing dat we zegen spreken rather than curses. dan vloeken. That we speak unity Dat we eenheid spreken rather than division. dan verdeeldheid. That we do not insult the men or the women. Dat we niet de man noch de vrouw beledigen. Because when we tear down one, Want als we de een naar beneden trekken, we tear down both. dan trekken we het beide naar God beneden. wove the genders God die weefde de so closely geslachten together zo dicht samen. that what heals one Wat de een geneest, heals the other. geneest de ander. So I'm going to close with this scripture. Dus ik wil met dit Bijbelgedeelte afsluiten. 2 Corinthians 5. 2 Korinthe 5. It says, God put the world square with himself through the Messiah, God heeft de wereld met zichzelf verzoend door de Messias. giving the world a fresh start by offering forgiveness of sins. En hij gaf mij daarmee de wereld een frisse start door vergeving van zonde te schenken. God has given us the task of telling everyone what he is doing. En God heeft ons de taak gegeven om iedereen te vertellen wat hij aan het doen is. We're Christ's representatives. Wij zijn ambassadeurs van Christus. Other ones say ambassadors. Anderen zeggen ambassadeurs. God uses us God gebruikt ons to persuade men and women om mannen en vrouwen te to overtuigen, drop their differences om hun verschillen af te leggen and enter into God's work of making things right. en om te stappen in Gods werk om dingen in orde te stellen. God wants us to make things right between one another. God wil dat we dingen op orde maken tussen elkaar. See, the world will not know we are Christians En de wereld zal niet weten dat wij christenen from zijn our songs. van onze liederen. They will know we are Christians by our love one for another. Ze zullen weten dat wij christenen zijn vanwege onze And liefde voor people are elkaar. so desperate for love. En mensen zijn zo wanhopig op zoek naar liefde. When they see families Wanneer ze families zien that love one another. die elkaar lief hebben. When they see churches Wanneer ze kerken zien that love one die elkaar another. lief hebben. When they see the genders respecting one another. Als ze zien dat de verschillende When mannen en they vrouwen elkaar see lief hebben. marriages where husbands and wives love one another. Waar mannen en vrouwen elkaar lief hebben. Then they want to know what we have. Dan willen ze weten wat wij hebben. I love that God atties missions to purposes. Ik hou ervan dat God missies geeft en die vastverbindt aan doelstellingen. We have been given back what we lost in the garden. En hij heeft ons teruggegeven wat we verloren zijn in de tuin. We have the right to exercise dominion in the name of Wij Jesus. hebben het recht om heerschappij uit te oefenen in de naam van So I want Jezus. to do something. Dus ik wil iets doen. I want to pray over you. Ik wil voor je bidden. If you're married, can I get you to stand up real Als je quick? getrouwd bent, wil je dan gaan staan. And if you're with your spouse, look at them. En als je met je echtgenoot bent, kijk even naar ze. Look at each other. Kijk naar je echtgenoot. This is going to be weird. Dit gaat een beetje vreemd zijn. Because we've been pouring into the women all weekend. We hebben heel het weekend energie gestopt And I in want de you to do vrouwen. this on the other campuses as well. En ik wil ook op de andere campussen dat je dit gaat staan en dat je dit I'm going to zelf have the doet. women go first. En ik ga de vrouwen gaan eerst. Say to your husband, Zeg tegen je man, forgive me vergeef mij for the times voor de keren I've used my strength dat ik mijn kracht gebruikt heb to point out your om je weaknesses. zwakheden Come on, aan say te it to wijzen. him. Come on, don't look Zeg at het me. tegen hem.
You're not married to me. Say it to him. Say, forgive me. Vergeef mij. For pointing out your weaknesses. Om jouw zwakheden aan te wijzen. From now on. Van nu aan. I'm gonna multiply your strengths. Ga ik je kracht vermenigvuldigen. You are a sexy hunk of man. Je bent een sexy man. Just say it. They like Zeg it. het. Ze houden ervan. All right. Okay, there we go. See, you're laughing. Okay. Now, guys. Nu mannen. Look at your wife. Kijk naar je vrouwen. And say, I just found out. Ik heb net ontdekt. You are my X-factor. Dat je mijn X-factor bent. Forgive me. Vergeef mij. For using my strength. Voor mijn kracht te gebruiken. To suppress your strengths. Om jouw kracht te onderdrukken. From now on. Van nu af aan. Let's do this together. Laten we dit samen doen. Okay. Now can I give everybody to stand up? Kan nu iedereen gaan staan? Because even if you're single. Want als je single bent. You have dominion. En dan heb je heerschappij. I want you to say, Heavenly Father. En ik wil dat je zegt, Hemelse Vader. I want to exercise. Ik wil uitoefenen. My right. Mijn recht. To have dominion. Om heerschappij te hebben. I want to use my strengths. Ik wil mijn krachten gebruiken. To lift. Om op te bouwen. Rather than hold down. Dan in plaats van af te breken. To include. Om mensen in te sluiten. Rather than to push out. In plaats van mensen buiten te sluiten. To speak life. Om leven te spreken. Rather than to speak death. Dan in plaats van dood te spreken. In Jesus' name. In Jezus' naam. Amen. Amen. And amen. Amen. It has been an honor. Het was een eer. And a blessing. En een zegen. To be with you. Om bij jullie te zijn. I want to put up a slide really quick. Ik wil nog één plaatje. It'll say Cloud Library. If you can take a picture of it. En het zegt Cloud Library, bibliotheek. Cloud Library. There it is. Take a picture of it. Neem er een foto van. What I've been speaking from. Waar ik van gesproken heb. Is a book that we have. Is een boek dat we hebben. Called The Story of Marriage. Hij heet Het Verhaal van het Huwelijk. And it is free in 111 languages. En het is vrij in 111 verschillende talen. In Farsi, in Arabic, in Farsi, in Arabisch, in Tamil, in Russian, in Chinese. It is in Philippines. It's in 111 languages. 111 verschillende talen gratis ter beschikking. Our goal is to give away more books than we ever sell. En ons doel is om meer boeken weg te geven dan dat we ooit verkopen. And to that end we have given away 22 million books in 111 languages. We hebben al 22 miljoen boeken weggegeven in meer dan 100 talen. I love that you are an international community. Ik hou ervan dat jullie een internationale community zijn. So feel free to share that. Dus voel je vrij om dit te delen. Pastor Olana, Pastor Peter, it was an incredible privilege. Het was een groot voorrecht. It's a beautiful honor to be in your house. Het is een grote eer om hier te zijn. I sense this is just a beginning for your house. En ik proef dit is al nog maar het begin van jullie huis. I believe you're coming into a season of multiplication. Je komt in een seizoen van vermenigvuldiging. And just as we prayed for the individuals, en als we gebeden hebben voor de individuen, God has given the two of you God heeft jullie tweeën one heart. Één hart gegeven. And you have dominion. En jullie hebben heerschappij. To lift the sons of Netherlands. Om de zonen van Nederland to lift the op te daughters heffen. of Netherlands. En de dochters van Nederland to bring op te healing heffen. to this Om land. genezing te brengen in to dit bring land. a release. Om een vrijheid te brengen in dit land. Divine mandate. Voor het goddelijke mandaat. Because God loves this nation. Want God houdt van dit land. This is a nation. Dit is een natie. That He has blessed. Dat hij gezegend and heeft. set apart as His En own. die apart heeft gezet voor zichzelf. So may you be faithful gatekeepers. Wees een trouwe gatekeepers. May you not be afraid. May there be a divine boldness on you. Laat er een goddelijke to step into everything that God has for you. Om in te stappen wat God voor je heeft. And John and I. En John en ik. Stand as one. Staan als één. And bless what is on you. En zegenen wat op jullie is. And on this house. En op dit huis is. In Jesus' name. In Jezus' naam. Amen. Amen.